katoen heeft 10.000 à 15.000 liter water nodig om op het land te groeien. En hennep maar een paar honderd liter. Katoen heeft vreselijk veel insecticides en pesticides nodig. En hennep is gewoon onkruid, dat groeit tegen alles op en heeft het niet nodig. En dat maakt het ontzettend veel duurzamer. Daarbij komt ook dat de hoeveelheid vezel die je per hectare aan hennep kan kweken, is ongeveer het dubbele dan van katoen. Dus je bespaart er ook heel veel land meer mee. Dus het zijn water, chemicaliën en land. Sowieso qua footprint is het, omdat het dichterbij geproduceerd wordt. Maar ook hennep is extreem makkelijk biologisch te telen. Omdat, omdat het snel groeit en daardoor onkruid onderdrukt. Dus je hebt eigenlijk bijna geen bestrijdingsmiddelen en zo nodig. En het verwerkt eigenlijk heel erg makkelijk. Daarom is het een stuk milieuvriendelijker. Daardoor is het eco-efficiënter. Hennep kan overal groeien. En wij laten het gewoon groeien in de buitenlucht, uiteraard. Maar het is een speciale soort hennep. Het is industriële hennep. Die bevat geen zogenaamde THC, het spul waar je stoned van wordt. Dus het heeft helemaal geen zin om die toppen eraf te halen. Maar in het verleden is ook door de marihuana-achtige sfeer om hennep heen, is hennep verdwenen. Maar ik denk dat het weer terugkomt. Maar vroeger werd het eigenlijk standaard gebruikt voor spijkerbroeken. Vanuit Amerika werd het vooral voor kleding die als werkkleding gebruikt moest worden. Het is ook heel erg sterk. En hier ook. En vooral werkkleding en spijkerbroek. Veel verder is het ook eigenlijk niet gekomen als dat. Terwijl nu, dat komt ook omdat Stexperium meewerkt. Die gebruiken daar een stoomexplosiemachine voor, waardoor de vezel heel erg zacht wordt. Dus die toepassingen van ruige stof die er heel sterk moet zijn, die kan nu veel meer verfijnd worden. Er wordt een fijnere vezel die ook zachter aanvoelt, waardoor die ook voor allerlei andere kleding gebruikt kan worden. Oké, nou het proces gaat als volgt. We zien hier de plant liggen. Deze is een beetje verdroogd, ziet er niet zo mooi uit, maar in ieder geval, dat is de plant. Vervolgens wordt de plant gescheiden in houtdelen en in vezeldelen. Zo, hier zie je wat er gebeurt bij het land zelf. Als hij geoogst is, dan heb je het hout en de vezel door elkaar. Ook bij het land halen ze vervolgens de houtdelen eruit. De houtdelen worden vaak gebruikt als isolatiemateriaal en dergelijke. En dan krijgen wij de vezel. En je kan zien en voelen, al gaat dat niet in de camera, dat je hier niet veel mee kan. Wat wij doen met onze techniek, wij verfijnen die vezel dusdanig, je kan zien dat dit veel fijner is, en ook wat lichter, zodat je de garens van kan maken. En als je garens hebt, kan je er stoffen van maken, spijkerbroeken, meubelstoffen en dat soort zaken. Zo maak je dus van een onkruid uiteindelijk gewoon mooie textiel. Stex Fibers die is puur voor de hennep, de vezel. De hennepvezel zo zacht mogelijk maken, dat hij het best voor kleding verwerkt kan worden. Dat doet Stex Fibers. Texperium is eigenlijk een innovatief recyclebedrijf. Die recyclen vooral katoenen, kleding, heel veel spijkerbroeken, maar ook synthetisch materiaal. Mm-hmm. En die proberen daar allerlei geschikte garens van te maken. Stex Fibers die produceert de vezel, Texperium produceert het garen en die vermengt dat met de hennepvezel met gerecyclede vezels tot één garen. Maar wat wel heel erg belangrijk is in een design, is dat het weer de keten kan sluiten, dat het direct recyclebaar is. Dus dat het ook gewoon puur dat alleen puur het garen gebruikt wordt en verder niks. Want dat staat het recyclen weer in de weg en de biodegradeerbaarheid. Dus geen gebruik van fournituren, geen ritsen, geen knopen, sluitingen op. Ja, daar moeten andere dingetjes voor bedacht worden. Ook beleidingen, dat zal ook niet door riempjes of wat dan ook. Gewoon echt puur alleen het gaar wat gebruikt gaat worden. En zelfs de labeltjes en zo, het moet gewoon ook allemaal in dezelfde vezelsoort. Dat is gewoon heel belangrijk. Het heeft veel voordelen ten opzichte van synthetische materialen. Ja. En bovendien zijn ze biodegradeerbaar. Dat vind ik ook heel erg belangrijk. Okay. Dat ze gewoon
weer opgenomen kunnen worden waar ze vandaan komen. Dus dat ze geen afval achterlaten. Binnen afzienbare tijd, hè, want uiteindelijk kan alles, is alles biodegradeerbaar. Maar synthetische stof die doen na een paar honderd jaar over. En natuurlijke stof, die, dat is ja, binnen een paar jaar piek. Dus ook daarom. De keuze is gemaakt voor die kledingstukken en er is lang over nagedacht om ze zo te maken. Dus die blijven zo ook in de collectie. En ook klanten moeten dat weten, dat het een duurzaam artikel is. Wat niet een impuls aankoop gekocht wordt, maar het is iets voor de lange termijn. Ja, en zo wil ik ook met collecties omgaan. Geen tig collecties in het jaar, maar gewoon ja, consumenten moeten beseffen dat ook kleding, dat je daar bewust mee om moet gaan. Dat, dat gebruikers toch een, ja, het gevoel hebben dat ze een deel uitmaken van die keten. Dat ze de inspraak hebben of dat ze tonen dat ze, ja, dat ze er wel wat mee hebben. Ja, met het hele product, de oorsprong van de materialen, hoe het gemaakt is, hoe erover nagedacht is, gewoon eigenlijk alles. Waardoor er meer binding met het kledingstuk ontstaat, waardoor het langer gekoesterd wordt en waardoor we die tig collecties per jaar niet nodig hebben. Eigenlijk het concept omdat, achter Closing the Loop. Ja, ja. Dat het in geïmplementeerd wordt helemaal in het product. Ja. Mooi in het product.